In 1919 kwam Rapagna als eerste vrouw in Provinciale Staten. Toen ze een halve eeuw later hierover werd geïnterviewd, kwam ze met de volgende anekdote. Het klinkt misschien een beetje gek, maar er was niet eens een damestoilet aanwezig. En in allerijl is er toen voor mij alleen een damestoilet gemaakt in dat paleis van de gouverneur. Dus dat vond ik wel een grappig idee, dat ik mijn eigen toiletje had daarboven. Dat is natuurlijk helemaal nooit aan gedacht, omdat er nooit iemand kwam. Dat vond ik een grappig idee. Ik heb een vrouw in gedachten die heel streng voor zichzelf was. Misschien ook wel voor haar omgeving. Een vrouw die diep vanuit haar tenen de waarde leefde van gelijkwaardigheid. En dat moest bolwerken in een tijd waarin het niet vanzelfsprekend was dat vrouwen stemrecht hadden. Dat vrouwen gehoord werden. Met veel moeite werd de familie van Marie Gijs Rapagna achterhaald. En de kleindochter is nu trots dat er een lezing is vernoemd naar haar oma. Ja, ik vond het een beetje ontroerend. En ik vond het heel apart. Wat had uw oma ervan gevonden als ze dit had geweten? Ja, dan liep ze naar zijn schoenen, hè, denk ik. Ja, dat had ze fantastisch gevonden. Maar er werd toch weinig in de familie over gesproken. Wist u dat ze zo bijzonder was? Nou, ik wist wel dat ze het eerste vrouwelijk statenlid van Nederland was. Dat vertelde ze als kind zijnde in de familie op verjaardagsfeesten. De bedoeling is dat er jaarlijks aandacht komt in het gouvernement als eerbetoon aan het allereerste vrouwelijke lid van de provinciale politiek.